Het is een week na de gemeenteraadsverkiezingen en in alle Zeeuws-Vlaamse gemeenten zijn volop ontwikkelingen gaande rondom de formatie van een nieuwe coalitie. Tijd voor een update van de winnaars zelf. Prima, prima. We hebben de eerste verkennende gesprekken met alle partijen gehad. Die gingen heel constructief en ze zaten er echt allemaal heel goed in. Gelijk na de verkiezingen hebben we vorige week de donderdag en de vrijdag alle partijen al uitgenodigd. En hebben we met alle partijen eigenlijk een goed gesprek gehad. Vrijdag 8 gesprekken gevoerd en zaterdag ook 2 gesprekken. Waar ik wel met volle tevredenheid naar terugkijk. Hoewel de gesprekken in Hulst en Terneuzen goed zijn verlopen, ligt er nog geen mogelijke coalitie op tafel. We gaan nog een keer een rondje verkennende gesprekken doen. En dan hopen we te kunnen aankondigen met wie we verder gaan formeren. Dus zeg maar een definitieve coalitie vormen. Ja, of dat lang of niet lang gaat duren, dat is natuurlijk afhankelijk. Er zijn door verschillende fracties ook vragen gesteld van wij willen graag dat dit nog wat uitgewerkt wordt. We zouden hier nog wat antwoord op deze vragen willen. Maar op zich kijk ik wel tevreden terug naar de gesprekken. Zijn jullie ook van plan om iets van een verkenner of een formateur aan te stellen? We hebben een interne verkenner en dat is degene die lijsttrekker is van de grootste partij en dat ben ik zelf. In de gemeente Sluis ligt dat iets anders, want daar is inmiddels duidelijk dat verkenner Ben de Reu moet gaan kijken of er een coalitie mogelijk is met Sluis Lokaal, VVD, CDA en PvdA. Ja, dat is eigenlijk op basis van de verkennende gesprekken tot stand gekomen. En met 4 partijen gaan we de komende periode samen met Ben de Reu de vervolggesprekken in. Het is natuurlijk ook gebleken dat we vanuit die partijen de laatste periode ook hebben samengewerkt. En het stukje stabiliteit is voor allen, denk ik, niet alleen voor Sluis Lokaal, maar voor allen wel heel belangrijk voor onze inwoners in de gemeente Sluis. Landelijk zien we steeds vaker dat er bijvoorbeeld al partijen worden buitengesloten als het gaat om coalitievorming. Bijvoorbeeld bij de PVV. Maar lokaal lijkt dat allemaal nog wel mee te vallen. Dat proef ik in ieder geval niet. De gesprekken die we hebben gevoerd de afgelopen dagen waren heel constructief. Wel zijn de vragen gesteld van goh, weet je, hoe zit dit? Hoe zit dat? Er zal natuurlijk helderheid over moeten komen de komende dagen. Dus dit is Terneuzen. Dit is een lokale aangelegenheid. Ik proef op dit moment geen buitensluiting of wat dan ook. De gesprekken worden ook met iedereen gedaan. Dus ik denk, ik zie een open houding, laat ik het zo zeggen. En kijken de Zeeuws-Vlaamse gemeenten ook een beetje naar elkaar tussen het formeren door. Want steeds vaker zien we samenwerkingen tussen Hulst, Sluis en Terneuzen. En je wil natuurlijk wel weten met wie je straks aan tafel komt te zitten. Ja, dat probeer ik tussen de bedrijven door wel een beetje in het oog te houden. Dus ieder zit in hetzelfde schuitje. Ieder is met gesprekken bezig en met formeren bezig. Dat volg ik zeker. Ik vind het altijd interessant. Wat daaruit komt, dat weet ik niet. Maar wij moeten uiteindelijk wel ook gaan samenwerken met die 2 gemeenten. Nou, ik denk dat dat niet alleen binnen een gemeente Sluis dat samenwerken belangrijk is, maar ook tussen de gemeentes en tussen wethouders onderling. En dat proberen we natuurlijk in niet alleen Zeeuws breed te doen, maar eigenlijk in Zeeland met 13 Zeeuwse gemeenten en provincie en waterschap er eigenlijk ook al bij. Dus ja, dat is gewoon een hele belangrijke. Op jezelf ben je niks, zeg ik wel eens. Je hebt elkaar hard nodig. En dossiers zijn vaak grensoverschrijdend. En dan moet je elkaar vasthouden, ook in moeilijke tijden.